We zijn op Lopikweg West 88 in Lopik, de achterdeel van de boerderij van Jan en Dini Kromwijk. Hartelijk ontvangen hier in de achterdeel. Wat was vroeger de functie van de achterdeel? De achterdeel stonden vroeger de koeien, althans voor zover ik het weet, want deze boerderij is 350 jaar oud. Dus wat in die eerste 200 jaar gestaan heeft, dat weten we niet natuurlijk. Hè. Dat heeft met de ontginning te maken. Ja. Maar koeien stonden hier op het achterdeel. Ja. Is de boerderij altijd in handen geweest van de familie Kromwijk? Het is, ik ben het aan het onderzoeken op het ogenblik. Maar het is altijd wel in de familielijn. Het is allemaal terug te vinden. Ja. Ja. Vinden we nog koeien hier, heden ten dagen? Op deze boerderij? Uh-huh. Geen melkkoeien, maar jongvee fok ik op. En vleesvee houden wij. En over hoeveel aantallen praten we dan? Ja, niet zo geen groot hoor, een stuk of 40, 50. Oké, okay. Is dat genoeg om van te bestaan? Nee, maar wij hebben een verbreding. Wij doen ook overnachtingen en we hebben een hooiberg waar we groepen in ontvangen voor familiebijeenkomsten en vergaderingen en dat soort dingen. Nou, treed binnen zou ik zeggen in een hooiberg voor 4 personen. Je vertelde mij eerder dat het ook een beetje noodgedwongen was vanwege gezondheid. Ja, dat heb je helemaal goed. Ja, ik was 49 en de gewrichten die begonnen toch een beetje wat op te roepen. Van doe eens een andere koers, wat voorzichtiger. En toen zijn we veranderd naar de verbreding meer en iets en de melkkoeien weg. Ja. Is wel een hele stap hoor, als je 49 bent. Van wat ga ik doen? En dus we hebben deze koers, recreatie en toerisme. Ja, en achteraf? Goede keuze geweest. Zeer goede keuze. Ja. Ja. Met mensen, ik heb dus met koeien gewerkt en nu werk ik met mensen. Ja. En dat is helemaal prima. Ja, mooie combinatie in ieder geval. Ja, ik zei het al, een bijzondere ruimte hè, waar we ons nu in bevinden, in de achterdeel. Ja, toen ik hier de eerste keer binnenkwam, had ik een beetje het idee dat ik in een soort stiefbenenzoon terecht was gekomen. Is dit een uit de hand gelopen hobby? Nee, het is een vorm van leven. En het stiefbenenzoon klopt wel een beetje. Kijk, op een boerderij heb je veel ruimte. Dat hebben alle boerderijen dus. Als er dan wat over was, dan ging dat naar de zolder. En dan zag je maar wat je ermee deed. En hier lag best veel in de kelder, lag al die kaasmaakinventaris en op zolder ook van alles en nog wat. Toen dacht ik, weet je wat, we gaan het gewoon neerzetten. En dan groeit het vanzelf. Je verzamelt links en rechts er wat bij. En ik heb er ook, je moet er iets mee hebben, hè? Want dat is het belangrijkste. Er zijn ook zat mensen die hebben niks met deze curiozen. Ja, maar over het algemeen, de gasten die hier verblijven en die komen in deze ruimte, zijn over het algemeen de reacties positief? De gasten die vinden het altijd leuk om even te snuffelen. En voor elk wat wils. Hè. Er staan telefoontjes of er staan allerlei dingen. Dus niet alleen dat oude gereedschap wat je dan bovenin ziet. Van elk wat wils. Hooiberg? Ja, voor die tijd was het hooiopslag of trekken stonden er ook in. Uh-huh. Kijk, we krijgen koffie. Ah, hartstikke goed, dankjewel. Dini, vrouw des huizes, hè? Ja. Ook een belangrijke factor hier in het gebeuren. Ja, die regelt de werkzaamheden hier meestal. Oh, dus, oké. Okay. Huh. Zo,
zo even de ruimte rondkijk, hebben jullie wel een paar highlights uit het gebouw, zeg maar. Laten jullie tot uitdrukking komen. Ik zie de molen, ik zie het kerkenpad, ik zie de Jacobuskerk, ik zie de voormalige SV-wagen. Waarschijnlijk rijdt hij niet meer hier. Nee. Ook iets uit het verleden. Een plaatselijke schilder dat gemaakt? Nee, 10 jaar geleden, toen was er een museumnacht in het gebouw. En toen hadden wij ook weer met een bepaalde werkgroep hier het idee geopperd. We maken een soort panorama mesdag, maar dan in gebouw. Oh, okay. Dus een hele wandschildering gemaakt, 1 professioneel. En de rest, die andere 30, waren allemaal mensen uit ons dorp. Die allemaal hun steentje hebben bijgedragen. Ja, dan moet je even kijken. Die SUV-wagen met spiegeling in het water. En met onze constructie hebben we rekening gehouden. Als de deur open gaat naar het terras, hè, dan blijft de wagen in beeld. Als we ook even terug in de tijd gaan naar de Tweede Wereldoorlog, heeft deze boerderij ook een belangrijke rol gespeeld. Dat klopt. Dat heb ik van de overlevering gehoord van mijn vader, want ik ben na de oorlog geboren. Maar vroeger in die schuur, daar aan die kant, daar zaten ingekwartierde Duitsers. Hè, dus die zaten hier, werd een soort geparkeerd, heet dat dan. Ja. En als ze naar het front moesten, dan gingen ze daarheen. En ze kwamen ook weer terug van het front. Ja, en dat waren niet altijd de ideale situaties natuurlijk. Ja, was dat verplicht dat de Duitsers hier ingekwartierd moesten zijn? Dat denk ik, ja. Ja. Maar daarom heet dat inkwartieren, dat werd gewoon geplaatst eigenlijk. Dat moest je accepteren. Ja. En die Duitsers zaten dus in die schuur. En dan hebben we daar een schuur in de koestal. Of een voorheen was dat een koestal. En daar zaten dus onderduikers in een kelder. Dat eigenlijk niet. Is dat best wel risicovol. Want dan op een gegeven moment dan zaten ze in die kelder, voertonnen erop. Ja. Ja, en als er dan wat gebeurde, kon je er nooit van zijn leven meer uit. Het was eigenlijk ongelooflijk. Dus er zaten hier Duitsers op de werf en er zaten onderduikers. Ja, ja. Is dat wel eens misgegaan? En dan hadden we, ja, bijna. En we hadden ook nog de knecht, die sliep dan hierboven op de stal. Mm-hmm. En de dienstbode, zo heette dat vroeger allemaal, hè, ja. Die sliep dus voor in het topkamer. Maar in ieder geval, mijn vader had ook... Nee, ik moet iets anders vertellen. De burgemeester had ook onderduikadressen. En dat was hier ook één. Dus die had een bepaalde code. Dan tikte die op het raam met een bepaalde manier. En dan deed mijn vader het raampje open aan die kant. En dan kwam die naar binnen. Want die kon natuurlijk hier niet zijn, want er zaten anderen. Ja. Dus op een gegeven moment, 's nachts, toen die burgemeester was denk ik gevlucht. Of er was paniek in de tent. En die sloeg die tikte op de achterdeur. En dat klopte niet. Dus mijn vader had zoiets van, hey jongens, er gaat iets niet goed. Dus die pakte een groot stuk hout. En dat is echt gebeurd. En die doet die deur open. En dan ziet hij daar die burgemeester staan. Ja. Die zegt, oh, bent u het, weet je wel. Ja. En toen, alles weer dicht. Hier vroegen ze, joh, wat was er aan de hand? Nee, niks aan de hand. En toen ging hij weer via dat slaapkamerraam. Hè, daar ging hij dan naar binnen, bij die zijdeur. Ja. En dan in de kast, hè, in in die slaapkamer, zo'n soort binnenkast. En die zat daar dan. Ja, vertelde je vader en moeder veel van dat soort verhalen? Weinig. Er werd niet zoveel over verteld. Nee. Maar ja, dit soort dingen, ja, dat kreeg je natuurlijk wel te horen. Ja, dit soort verhalen komen natuurlijk allemaal boven nu deze tijd van het jaar. 75 jaar bevrijding. Ja. Doet boerderij Kromwijk ook mee in de activiteiten? Ja, het is een keuze. Je doet mee of je doet niet mee. Hè. Er is, even kijken, vorig jaar is er gestart voor allerlei verenigingen. Wie wil wat doen? Nou, wij vonden het toch wel leuk, allebei... om ons steentje daar aan bij te dragen. Dus in het bedenken en doen van activiteiten. Dus we hebben een soort werkgroep hier in het gebouw. En Lopik heeft natuurlijk 9 kernen. En iedere kern doet dan zijn eigen activiteiten.